Caleb. Oh ya bro Zed. Man, Anjay. Oh ya man, kayak di kawan man. Oh ya berarti di football meji man. Oh ya kan seru. Oh ya bro, ini nak ulang lagi kongkaya man. Lu saya juga lewa beda isla cini bebe ko. Like as my lab biasa beda easy bra. Mak charge pun ci. Lagda job ikis bra. Ikena mukhana. Biar keskar manier. Yo makenya. Di ya boleh nog iets verhaal bra. Hoe gaan het nou met jou liefdesleven doen? Meisje in je kant. En jullie daarom nog wel rijden. Vraag hoeveel is je meisje ken nou? Yo, is die was sama diri om ini sekarang apa? Kamu keluar berapa pikir? Dia ya bro, moeilijk joh. Zie je. Maar met eens respect weer is. Zie je. Je ziet me wel eens dat lonely kan is mijn familie zit ik. Verstaan je? Dat is tough bro. Ik ga zeggen no mima. Mima moet die dan hoor. Mima moet dat doen. Die man kan niet in zijn kraan wegkomen. Ik vond het wel leuk toen zo jong was. Mima, ken je wat? Hier is slechte omwet met z'n chome hier in zijn kamertje. Bespreek ons video en zei, jij kan hier schoos maken en jij wil die werken. Jij ook nog voor hem doen. Sekarang je pa van mij. Van mij. Hij doet dan niks, hij zit dan net de hele dag op zich gaan. Je ziet het kosten niet eens niet. Hij kan niet eens voor ons voorzien voor kosten. Niet toch wat hij dan gaan, wat hij net gaan. Niet wat hij pa net gaat zijn jongens. En gaan jullie ze maar net weg. Gaan deze maar net in de kamer, want je mag net zo naar zoals je pa. Ze maar nu naar mij toe die auntie. Ik kom zeggen nog wat ze hij slechte om van jou. En ik kom zelfs maar van mij. De liefste lopen op lee. Je is nogal zo onbeskoft, die ding is meer dan onbeskoft. Hij is net zoals zijn pa. En hij is nogal zijn pa dat hij zulke lelijke woorden geeft. Kan je net uit die huis zitten? Die hier moet net die help met de werk. Ik kan niet meer. Ik kan niet meer. Yang bisa datang suwe gitu. Kayaknya bra, ya komando stop yo untuk kemuar. Ini iets dan ni bra kay mag mors koi bra. Verstaan? Mau ya keluar video bra, iets krap dan ni. Nee bro, het zo gaan op weet ik wat kan ik hier. Kijk video nie bro. Hallo, hij vroeg mensen hoor. Ik wil reeds niks doen Nico. Jel. Ja, nee nonsens vraag niet. En niet vrienden gemaakt ik. Maar we praten van een spook. Hela. Pak mijn kop, doe ik niet vrienden gemaakt. Que kopie kosi? Wat is een kopie kosi? Waarom heb je nog kost gekocht? Waar heb je je kinderen gestraan gezien? Je nieuws kinderen bij, waar heb je nog gegeten? Ons moest door geld gegeten. Ons heeft gratis door geld gegeten. Hela, nu jelle, wat praat je? Wat gaan we weer met die reis mensen? Ik is zo moe. Mima, wat is het nou weer? Hela, ik kom vrienden die Jong, los Mima. Je hoeft van Mima lopen slaan. Maar die kan niet slaan, los, maar die dan praat. Hela, Die kan ook niet meer zo. Los van je kinderen parten. Los van mij, los van mij. Je past niet. Ga je naar de kamer met school man. En bij je kamer school in ook joh. Je gaat hier op vriend kopen. Je kan niet maar je kinderen parten. Ik kan niet vieren. Bapak udah ini matan an. Mas alles noch rijden. Mijn papa klein me mij zo niet op bijzen. Maar waar heb je? Je was nou Roman mee. Dat jullie gezegd naar je kamer toe gaan. Ga naar je kamer toe gaan, naar je kamer school. Hoe kom je aan zo mana bra? Nee maar meneer, ik kan zeggen zeg kopie bro. Hij kan eens rauw in zijn maar skinder me heel tira na hele goed, verstaan je? Dat is ons gebetreden net. Kijk, zoekien bra, je kan niet zo aangaan met hem. Weet je wat? Kom ik zo je iets zeggen. Timan, hoor. Mag je ook nog niet bra. Jij ziet je al geen asta man. En dan gaat wat zo voelen. Ken je wat als baie mensen bra? Baie mannen wat die problemen hebben met dat zijn. Als je net jij niet bra. Bro, die mensen is rauw.
ma en kind. Verstaan je? Verstaan je? Ja. Ja, maar om Johanna te lukken, bra. Voor je mensen kennen je voor. Als je reageert, bra. Hoe zal hulle anders luisteren? Hoe zal hulle luisteren? Oké, dat doe gaan je voelen. Je gaat zien het doe pa moet doen naar het klein. Nu gaan je voelen. Dan je is reageert. Die reageert, bra. We gaan het danken, man. Het raakt groot, bra. Maar weer, bro. En die feit dat jy tot met join gekomen en op my gesê die ja, ek gaan niks aan nie sien. Wel ek maar net as 'n brawe jou provider sien. As tough man sien en ek ook aankom was 'n attitude geantwoord sien. So die goed maak eintlik sin wat jy sien. Ek moet dit ek nie my hande lig as ek wil as ek stres oor sulke goeie man staan. Alweer dit bewys my net ek moet net support man. Verstaan je? En ik geloof Jay-Z voor mij. Kijk, dat is die laatste serie.